De man uit Skjern-Goutem, Jan Wagenaar. Al jaren domineert hij de sterkste man van Friesland-wedstrijden. Maar er binnen van het weekend genoeg malje die hem zijn titel maar al te graag aanpakken. Zij is er de jongeling Kelvin de Ruiter uit Huisterveen. Een groot talent en zo sterk. Of ken Jitse Kramer uit Ljout van Stuntzwartje. Hij is relatief nij in de sport, maar waard hier al vierde op het FK. En wat te denken van de man uit Balzert, Arno Lausma. Misschien wel de grootste concurrent van Wagenaar. Hoe dan ook, de favoriet is Waskogen. Let mij nou maar een peer hier dit winnen. Ik lauwer. Ja, dat hij sterker is, dan is hij sterker. Dan wil je daar wel vrede mee hebben. Maar... Ja, maar er was even aan. Maar als hij het wint, kun ik hem mee. Hè? We beginnen bij het onderdeel Bjemstam tillen. En stappen in op een gewicht van 134 kilo. Net het beste onderdeel van Lausma, maar hij kan zijn persoonlijk record verbeteren. Bij 140 kilo binnen alleen nog Johan Langhorst en vanzelfs Jan Wagenaar nog goed. Maar dan wil de titelverdediger het verschil meisje. Hij gaat voor de 154 kilo en voor een nieuw record. De eerste punten binnen. Dan opnieuw het onderdeel de Hercules Hold. 2 auto's moeten zo lang mogelijk vasthouden worden. Een hele drege objecten waarbij het vooral om grip draait. We joggen Kelvin de Ruiter in actie en hij had het zwier. De Ruiter is net tevreden en dat geldt ook voor Wagenaar, die net best scoort op dit onderdeel. De winst gaat naar Jitse Kramer, die dus alvast even uitleidt wat de volgende objecten wordt. Het is een onderdeel, een soort conditie en een soort kracht in de voeten. Je gist leeg op het dik lezen, zo leeg mogelijk. Het is de volle mogelijke hefboom. En dan moest je gewoon 20 meter knallen en op de einde dan ben je helemaal stikken. Kramer stiert het boppen hem zelfs uit en zet een scherpe tierdel. Maar dan joggen we de explosiviteit van Wagenaar. Pakt er dit onderdeel dan ook? Nee, het is Kelvin de Ruiter die in een al te verskworren tempo de 17 ton zwiere vrachtwijn over de finish squat. Bij het sekgooien worden de punten om het eerste plak verdeeld. Lausma, Wagenaar en Jitse Kramer moeten opjaan bij een hichte van 4 meter 10. Wagenaar die baalt. Maar de wedstrijd, die bloot spannend. Het jij erbij, het onderdeel zit erin en dan doe je. Maar ik vind dit volle leuker. Een bal van 83 kilo omgooien, dat is meer mijn ding. Ja. We krijgen dan een mooi affiche. De nummer 4 van het klassement, tjen de nummer 3. Oftewel Kelvin tjen Jitse. En dan de grote finale. Arno Lausma tjen Jan Wagenaar. Wagenaar maakt het zien worden weer. Het is zijn onderdeel. En hij wint bij een verschrikkelijk grote voorsprong. Bij het laatste onderdeel, stien tillen, gaat het er vooral nog om waar het tweede of derde wordt. Wordt het Arno Lausma, Jitse Kramer of Kelvin de Ruiter? Het wordt Lausma, die osa bliert is met zijn tweede plak. Kramer wordt redden, maar de absolute winnaar op deze dag is op een nij Jan Wagenaar. Ik wil nooit Wout de sterkste Fries wezen. Ja, dat zit wel goed. Ja. Van harte lokwijs, geniet ervan. Dankjewel. Super, dankjewel. Super kampioenschap, ja. Bergstrijd, echt voor Jan. Hij wint het net samen even makkelijk meer. En we gaan er al een soort plezier in toch.